Welkom bij de lezing Welvaart en welzijn met de URA. Deze lezing wordt gegeven vanuit United People Foundation. Ik ben daaraan gelieerd en wij ontwikkelen en promoten en implementeren innovatieve producten en diensten. Nou, dat is een volle mond. En wat zou dat nou inhouden? Mijn naam is Ronald Benaar. Ik ben al geïntroduceerd, maar toch nog even kort. Mijn hele leven ben ik al zelfstandig ondernemer. In mijn achtergrond zit wat bouwkunde, wat economie, psychologie en theologie. Dat heeft zich in mijn hele leven uiteindelijk gevormd. Veel door zelfstudie, maar ook nog wat opleiding. Nou ja, dat beperkt je dan. En mijn leven heeft zich opgedeeld in 2 levens, omdat ik ook nog dood ben gegaan. Dat noemen ze een bijna doodervaring. En mijn oude leven eindigde de laatste 5 jaar als bankster. Een bankster is eigenlijk niets anders als een topcrimineel binnen de financiële wereld. Je knapte gewoon het vuile werk op. Officieel had dat keurige etiketten. Ik was, zo kerel, wat doe je? Nou, ik ben valutahandelaar en depositohandelaar en ik doe ook aan vermogensbeheer. Keurig, maar in tussentijd zet je oorlogen te regelen. Of ziektes. Dus het was helemaal niet zo'n mooi beroep. Het was het meest vreselijke beroep wat je kan bedenken. Maar ik heb het wel gedaan. Ik haatte de mensheid. Nou, na mijn bijna doodervaring kan je wel spreken van een godsaanraking. Ik geloofde nergens in, maar dat heb ik wel geweten na mijn dood. Want dan zie je de hele film van je hele leven voorbij komen, ook met wat je hebt gedaan, aan 2 kanten. Dus als je iemand een stomp geeft, in die film voel je dus ook het effect van die stomp. Nou, dat was hel. Dus ik heb mezelf tot dood veroordeeld toen, op basis van wat ik heb meegemaakt. Maar goed, uiteindelijk werd ik een maatschappelijk ondernemer, want mijn leven mocht maar niet eindigen. Ik heb het zelfs geprobeerd. Als je meer erover wil weten, ik heb sinds 2018, eind 2018 heb ik een eigen YouTube-kanaal, dus voor het eerst iets op mijn eigen naam. Daar was behoefte aan, nadat ik in 2017 mijn levensverhaal aan het vertellen was, dat de mensen zeiden, waarom neem je niet eens iets op je naam? Dus zo is een YouTube-kanaal ontstaan. En daar bij belangstelling zou je altijd nog eens kunnen kijken van wie is die snuiter nou eigenlijk? Want hij vertelt nu wel even een paar dingen. Maar hoe zit dat nou allemaal? Nou, dat is allemaal daar, dus dan hoeven we het verder ook niet over mij te hebben. Maar ik zat dus in dat oude financiële systeem, wat tot aan nu nog steeds werkt. En dat is in 1694 eigenlijk geformaliseerd zoals we het nu nog steeds kennen. En dat was met de oprichting van de Bank of England. En zoals veel dingen vanuit Nederland worden geïnitieerd. In dit geval was het toen de tijd koning Willem, want hij was koning van Engeland geworden. Koning Willem III van Oranje, dus dat is op en top Nederland. En nou ja, goed, zijn vrouw Maria II van Engeland, waardoor die koning werd in Engeland, die overleed ook in dat jaar. Of dat wat te maken heeft gehad met de oprichting van dit demonische systeem, dat weet ik niet. Maar helaas ook in 1694 overleed zijn vrouw. Maar hij bleef wel koning van Engeland en initieerde dus eigenlijk het huidige systeem. Joepie, Nederland. Bewustwording hierin is zeer belangrijk. Zo gauw je je echt bewust wordt van zaken, dan verandert ook je wereld en je perceptie en verdwijnen ook conditioneringen die we allemaal hebben. En Henry Ford in 1922 zei het al heel treffend, terwijl hij toch bij de club hoorde. Het is maar goed dat de mensen in het land ons bank- en geldsysteem niet begrijpen. Je hoort het al, ons. Dus Henry hoorde erbij. Als ze dat wel zouden doen, dan geloof ik dat er voor morgenochtend een revolutie zou uitbreken. Nou, vanochtend hoorde ik al Pascal praten over de strijd. Dat is een andere vorm van revolutie. Het kan ook vreedzaam. Maar die is wel aanstaande of al gaande. Ik denk eigenlijk al gaande. Vooral dankzij de cadeautjes van de laatste 2 jaar. De mensen beginnen echt te snappen waar ze in zitten. Nou, oneerbiedig gezegd was ik uiteindelijk in de laatste 5 jaar van mijn eerste leven was ik een loopjongen van het grote geld. En hier zie je in vogelvlucht een overzicht van hoe die financiële machtsstructuur in elkaar zit. En ik werkte dus uiteindelijk voor de gouden driehoek.
En daar zitten toentertijd 8.000 tot 8.500 mensen in en die bestieren de hele wereld en bezitten eigenlijk bijna alles. Alleen ze zijn niet zichtbaar, ook niet op internet. Dus je ziet het, er zijn toch systemen die wel veilig zijn. Ja. Maar onder die driehoek hadden wij dus een werkveld en dat begon met de Bank of International Settlement in Zwitserland, Basel. Dat was het hoofdkantoor der hoofdkantoren. Tijdens de Tweede Wereldoorlog en voor de Tweede Wereldoorlog waren daar zeg maar de nazi's en de geallieerden gewoon lekker deeltjes met elkaar doen. Iedereen was daar vrienden. Terwijl op het veld de slachtoffers vielen aan beide kanten. Via die kanalen zijn ook Joodse goud en andere zaken verhandeld. Dus dat is het hoofdkantoor der hoofdkantoren. Dat kan je zo nazoeken. De geschiedenis is niet best van dat kantoor. Het is een vrijstaat, dus je kan er ook niks aan doen. Het staat boven deze aarde. Het heeft overal scheid aan. Het is onaantastbaar, zoals meerdere eilandjes zeg maar, hier op aarde. Nou, daaronder zit het IMF en de Wereldbank. Daaronder zitten de gewone centrale banken. Dan krijg je de gewone banken, waar wij mee te maken hebben. Die gele balk. Dan krijg je de multinationals. Daar hebben we de laatste 2 jaar meegemaakt. Want toevallig staat hier ook Pfizer bij. En dan krijg je een hele belangrijke schakel. En dat zijn de regeringen. Daar ging het vanochtend ook even over. Van de overheden, daar zit die regelgeving enzovoorts. Dat zat ook in dat stuk van Pascal. Na 11. Maar die schakel, die regering, dat zijn de puppets. Dat zijn de dienaren van die hele machtsstructuur. En omdat ik vroeger in mijn jeugd nogal zwarte sneeuw heb gezien en heel veel haatte, vooral mensen met stropdassen en zo. Toen ik dus de licenties kreeg om me te bedienen van dit piramidale systeem om klusjes uit te voeren, vond ik het heerlijk om regeringsleiders, als het nodig was, te laten kruipen voor mij en ze te schoppen. Want ze zaten in de zak van de macht. Mensen zitten binnen dit systeem, zit 1% sowieso in de zak, via chantage of een contract dat ze gewoon vrijwillig meewerken. Maar die schakel is zo belangrijk, want zolang wij geloven dat we een democratie hebben, terwijl ik vanochtend en daarna ook hoorde van, daar zitten we al niet meer in. Maar veel mensen dragen nog steeds de illusie dat we echt in een democratie zitten en dat je elke 4 jaar werkelijk iets bepaalt. Kijk naar de laatste tientallen jaren en je ziet in wiens voordeel het allemaal is gegaan. Niet van het volk. Het is namelijk zo, als een politieke partij verkozen wordt en ze gaan dus hun ministers kiezen, wat letterlijk dienaar betekent, en tot dan aan toe mag je aannemen waren dienaren van het volk, dan worden ze ingezworen op de hogere macht. En tegenwoordig is dat onder andere in Nederland op een koning. Ze vallen ook onder de bescherming van die koning, want probeer ze maar aan te klagen. Maar dan wisselt dus de macht. Dan worden ze dienaar van de piramidale macht, van de gouden driehoek. En ze hoeven niet alles te weten, als ze maar genoeg weten om hun rol en functie te vullen. Nou, daar hebben jullie de laatste 2 jaar enorm aan kunnen proeven. Toen is het ware gezicht eens een keer naar buiten gekomen van al die zaken waar ik jaren geleden ook over sprak. En dat iedereen zei, goh, wat een fantast. Was het maar zo. Ik heb liever nooit gelijk. Maar dan, daaronder komt de echte waarde, de werkelijke planeet, moeder aarde en wij mensen. Daar zit de echte waarde, daar zit het echte leven. En het is een vampiristisch systeem waarin ze via de rechterkant onze waarde constant onttrekken. En rijk alleen maar rijker wordt en machtiger. Totdat we helemaal uitgeknepen zijn, want dat gaat komen. En aan de andere kant, links, zie je de wetten, de regels, de dominantie. Polities, legers, tegenwoordig BOA's. Nou, noemen we alleen nog de bruine hemden en dan zijn we er weer. Maar dit is het verhaal. Dit is waar ik in participeerde. Om het daar een beetje bij te laten, in YouTube nog steeds staat Bee of Joy. Dat is ook een account. En daarin kan je een volledige lezing eigenlijk online bijwonen vanuit 2016. En 1 dame hier in de zaal heeft daarbij gezeten en die zie je daar met het rode kledingstuk en dat rode jasje. Die zie je toevallig vandaag ook aanwezig. Ik zal het nooit vergeten. Dus wederom van harte welkom, waar je ook zit. 2016, die lezing. Daar wordt echt helemaal uit de doeken gedaan hoe dat dan allemaal werkt. Hoe onttrekken ze al die waarden?
Want we worden vanuit een schuldeconomie bedreven. Ik denk dat ook Anthony vanochtend heel goed alles uit de doeken heeft gedaan van wat er allemaal speelt. En het is niet mis. Nou, die renteheffingen wordt daarin besproken. Hoe komt het dat dat mechanisme zo duivels is, dat zelfs de katholieke kerk het tot de middeleeuwen verboden heeft. Je kreeg de doodstraf als je rente ging heffen. In de islam zit het. Het zit eigenlijk overal waar nog een beetje ethiek zat, vroeger dan, was het verboden. Nou, dat kan je er allemaal in ontdekken. Maar ook inflatie, wat nu heel actueel is in het nieuws. Inflatie, 10%, 7%, 12%. Dat betekent diefstal. Want jouw salaris, jouw waarde, jouw spaarpotje holt gemiddeld nu 10% aan waarde per jaar achteruit. Dus je bestedingskracht wordt steeds minder. Dat is diefstal. Nou, fractioneel bekieren, ik zal je er niet eens mee vervelen, maar er zijn heel veel mechanismes die in die lezing van 2016 worden besproken. Waar het op neerkomt, dat is dat we nu in een fase komen dat dit systeem zo eindig is. Het was het al in 2008, maar het is nu zo eindig, en dat zal vanochtend ook besproken zijn, dat we echt er nu eigenlijk een soort van zekerheid in hebben, dat als we niks doen, dat het dit einde oefening wordt met deze economie. Dan komt de totale controle. Dat heet de Great Reset, zegt iemand. Want in die economische ineenstorting die al eigenlijk geconstrueerd is, komt dus die reset. En dan komt dus die Central Bank Digital Currency. Dat is een cryptomunt uitgegeven vanuit de centrale banken via de overheden enzovoorts. Dan is het contant geld, en ik heb het hier toevallig nog bij, onze vrijheid is weg. Dus dit mechanisme laat zien waar eigenlijk, ja, mensen die er een beetje in zitten, weten dat eigenlijk al via de whitepapers van 1995 uit de NSA eigenlijk alles over de cryptomarkt al beschreven werd, hoe die muntjes werken enzovoorts. En dat dat uiteindelijk is losgelaten als de ultieme vrijheid voor iedereen. Nou, dat heeft ervoor gezorgd dat heel veel mensen nu het adopteren, cryptocurrencies, die techniek. Ja, als mensen het eenmaal vertrouwd vinden en gewend zijn, dan kan je het ook vanuit je eigen toverdoos de markt inzetten. En dan druk je de rest van de markt straks gewoon weer weg. Want die regulering van de huidige cryptomarkt komt eraan en is al gaande. Maar dit is de takeover die ze gaan doen. En het komt vanuit de Bank of International Settlements, de Wereldbank en het IMF. Dat zijn de grote spelers hierachter. Die wereldmunt, die dan in elk land een andere naam krijgt, die is nodig om die totale controle te faciliteren. De digitale track and trace op die munt. Ze kunnen ook bepalen wat jij mag uitgeven en aan wat. Ja, dan kom je niet in China, maar in China 4.0. Want wat hebben ze ook nog bedacht, en de papieren zijn al van 2018, dat is die digitale identiteit. Die ze nu ook gaan uitrollen voor meer dan 400 miljoen Europeanen of EU-ingezetenen. En dat is eigenlijk de opvolger van waar veel mensen toch mee aan de gang gingen, dat was die DigiD. Sommige verzekeringsmaatschappijen beginnen nu naast de DigiD al de nieuwe portal open te zetten om langzaamaan te wennen aan de ultieme controlemechanismes, dat je nog met één digitale ID, een digitaal paspoort, toegang krijgt tot alles, tot het leven. En dat is daarvoor bedoeld, omdat we hebben een rottijd achter de rug, dus nu is het makkelijk in te koppen. Stel, er overkomt je iets op de camping in Spanje, dan is het fijn dat wij met één druk op de knop, met je code, alles over jou weten, want dan kunnen we je ook het beste helpen. We gaan over jou waken. We gaan voor je zorgen. Nou, dat is fantastisch. Zo ontzorgd worden, zo makkelijk. En we zijn allemaal al gewend nu aan de smartphone. We kunnen er bijna niet meer zonder, toch? Nou, en wat jullie vandaag allemaal hebben gehoord over de totale controle op het digitale web, dan weet je hoe ver we al zijn, toch, met z'n allen? Maar het was zo makkelijk, die telefoon. Ja, en wat is nu de grap van dit hele verhaal? Want het kan een grap zijn. Wij houden het systeem in stand. Niemand anders. Wij zijn, dus jij en ik, de ware macht en liefde. Maar we geven onze stem weg, we geven alles de hele tijd weg, want we denken dat we met een zelfbeeld zitten. Nou,
Jongen, wat zijn we toch waardeloos. We deugen niet, toch, vanaf geboorte? Wat een leugens allemaal. We zijn het mooiste wezen hier op aarde. We zijn medecreators, we kunnen alles. Maar we worden onder de knoet gehouden omdat iedereen dat weet die de macht heeft. En elke keer als zij eraan denken wie wij zijn, krijgen ze dunne poep. Want hun zijn maar met heel weinig. Dus laten we dit beseffen en er wat mee gaan doen. Dan komen we bij de oplossingen. En met een dikke streep eronder. Indien voldoende mensen meedoen. Want daar draait het toch om. Dan kunnen we met een eigen financieel platform bepalen, dus jij en ik weer, hoe de wereld eruit ziet. Dit is misschien een van de belangrijkste plaatjes die ik jullie kan laten zien voor je bewustzijn. Op het moment dat je dus die machtsstructuur doorsnijdt, dan snij je alles door. En als die uiteindelijk resulteert in een eigen financieel platform, waar de mensen zich weer totaal met elkaar verenigen, als eenheid en diversiteit, dan gaan we alles weer op aarde bepalen. Dan valt, zeg maar, de vampier valt droog. De bloed stroomt niet meer naar boven. Het stroomt alleen nog maar naar ons. We gaan het zelf managen. En je transformeert die multinationals en die regeringen tot iets wat wij bepalen. IJsland heeft het gedaan, hè? IJsland ging failliet, 2008. 1 man stond op, de bevolking ging mee. De bankiers en de regeringsleiders die allemaal schuldig waren aan het failliet van IJsland, werden in de gevangenis gezet voor 5 jaar. Ze herschreven de grondwet en binnen 2 jaar waren ze er weer bovenop. Ik wil maar een voorbeeldje geven dat het zo anders kan als wij opstaan. Maar daar moet je de middelen voor hebben, dus je hebt dat financieel platform nodig. Dat is de grote sleutel tot elke transformatie. En als je dat doet, en je hebt al dat geld weer bij elkaar, dan kan je ook collectief gaan investeren in een wereld die wij willen. Dat is niet de wereld die we nu zien. Dan creëer je een circulaire, coöperatieve economie op lokaal niveau, wereldwijd, van, voor en door de mensen. Dan gaan we echte economie bedrijven. Want 90% van hetgeen wat nu omdraait in de economie, inclusief de productie, 90% is waste, is afval. Alle producten zijn ook zo ontwikkeld om maar zo kort mogelijk mee te gaan, zodat we de volgende consumptie hebben. Want deze hele economie draait op ons, economie. Hebben. We hebben economische groei nodig om al die diefstal weg te stoppen. Dat willen we toch helemaal niet? Het zou toch leuk zijn als we nooit meer dan 20 uur in de week hoeven te werken voor onze basis en dat we een heel goed leven hebben. Niet een leven van hebzucht, maar een leven van welbevinden, van welvaart. 20 uur in de week, meer hoeven we niet. Kunnen we eens leuke dingen gaan doen. Ons ontwikkelen zoals we werkelijk zijn. Hobby's, talenten. Uit het slavensysteem. Want het is te dol voor woorden, hè? Met 135 miljard uit het collectief hebben we alle armoede op aarde laten verdwijnen voor goed. Dan heeft iedereen een menswaardig bestaan. Maar nee, ik grijp even terug naar 2012. We namen 1735 miljard om oorlogen te voeren. Zou dat in het collectief de investering zijn die wij gaan doen? Dat onze zonen en dochters in het slachtveld gaan? Ja, 1735 miljard. Nee, dan ben je toch compleet idioot? Dan moet je opgesloten worden als je dat wil. Het is 13 keer goedkoper om de armoede op aarde te laten verdwijnen voor goed. 13 keer goedkoper. Maar nee, we voeren oorlog. Vandaag de dag nog. Wij zitten niet aan de knoppen. Wij zitten niet aan dat financiële platform. Wij beheren niet al die gelden. Dat is de crux. Ik geef hier wat voorbeelden hoe je vanuit het coöperatieve kan investeren op lokaal niveau. Want het MKB, het midden- en kleinbedrijf, dat is, in alle studies komt dat elke keer weer voor, het midden- en kleinbedrijf is 90% van de economische motor van elke samenleving. Lokaal, landelijk, Europees, ga zo maar door. Die wordt gesloopt. De multinationals nemen alles over.
Dus als je het financieel platform, nationaal en internationaal, op orde hebt, kan je via je beweging en je coöperaties, kan je beginnen met zuiver drinkwater. Met irrigatiewater wat zuiver is. Want denk maar niet wat uit de kraan komt dat het nu zo zuiver is. Preventieve gezondheidszorg, juist door zuiver drinkwater. Maar ook biologische levensmiddelen. Gelukkig, het begint allemaal te komen. Maar als wij aan de knoppen zitten, is het toch simpel? Dan willen we toch het best voor onszelf en onze kinderen? Betaalbare huisvesting, echt betaalbare huisvesting, kan allemaal. Zo gauw wij het monopool hebben. Schone, vrije energie, het bestaat. Ik zeg het tegenwoordig maar elke keer. Ze willen zich nog niet blootgeven, maar in vertrouwen kom ik zo nu en dan in Limburg bij een werkplaats, een laboratorium van specialisten die samenwerken met een universiteit in Duitsland. En het is allemaal nog zo, want ze zijn rete bang. Hoe dat komt, dat weten jullie wel. Maar die hebben een magneetmotor van 1,2 kilowatt, 1200 watt. Ze willen opschalen naar 5000 watt, 6000 watt. Dan kan je een wooneenheid decentraal onafhankelijk laten draaien. Maar er is geld nodig. Het is heel lastig hoor, om vanuit een beschermd veld, vol in angst, met al die enge mensen om je heen, dit soort dingen te ontwikkelen. Wij aan de knoppen, wij bepalen wat er gebeurt. Dit is hoe je een transformatie van een wereld doet. Voldoende werkgelegenheid, want we gaan allemaal veel minder werken, dus is er werk zat voor iedereen. Menspotentiegericht onderwijs. Gelukkig is het al een beetje in Nederland hier en daar. Maar als jij geboren wordt en je bent nog helemaal zuiver, dan ben je een prachtige bloem. En die breken ze af, maar dat gaan we niet meer doen. We gaan jou juist verder helpen om jouw potentie de wereld in te zetten. Want we hebben allemaal onze unieke gaven. En die kunnen allemaal samenwerken met elkaar. Innovatieve producten en diensten. Nederland barst ervan, de hele wereld barst ervan. Kijk in de patentbureaus wat er allemaal ligt, wat niet vrijkomt. Wij kunnen de hele wereld transformeren op een prachtige manier. Dit is wat je met geld kan doen. Een klein voorbeeldje daarin, omdat het nu wat urgent aan het worden is, dat is dat we ons lichaam weer kunnen resetten op een manier dat hij terug origineel 100% gezond is. Dat het DNA zich herstelt, want trauma's, gifstoffen en al die zaken kunnen ervoor zorgen dat je niet meer bent wie je was. Je origineel blauwdruk. En meestal zijn het de Russen die dat in het verleden hebben gepubliceerd, want die technologie is al oud. Maar de Russen zijn nog wel zo dat ze af en toe via de wetenschapsvakbladen publiceren hoe ze dus via frequentietechnologie en het resetten van de DNA mensen weer 100% in hun blauwdruk en hun gezondheid kunnen zetten. Dat is geen nieuwe technologie, maar die zeggen het tenminste nog af en toe. Maar we kunnen er nu niet bij. Ik denk in deze tijd dat het prachtig zou zijn, want ik zie heel veel leed, heel veel ongezonde mensen. We worden langzaamaan vergiftigd, de aarde wordt vergiftigd. Dus deze soort machines, dit soort technologie zou ik voorstellen om te gaan implementeren. Met jullie goed vinden, want wie ben ik? Het moet vanuit het collectief komen. Ik kan willen wat ik wil, daar gaat het niet om. Energie hetzelfde, al dat geneuzel nu over olie en gas en weet ik veel wat allemaal. Het zijn allemaal spelletjes. In de industrie is het al lang. Nu begint er ook een trein te lopen in Nederland op waterstof. Het is niet het meest economische. Maar ja, goed, als jij je windmolens laat draaien tot een bepaald niveau en ze stopzet omdat het te hard waait, omdat anders je netwerk overspannen is. Ja, dan denk ik van jongens, dan oké, als we dan toch met die windmolens zitten, niet dat ze renderen hoor, maar als je dan in dat cyclusverhaal zit, doe dan vloeibare waterstof om in ieder geval alle energie op te vangen. Maar het kan natuurlijk veel beter. En we houden het bij aardse dingen. Thorium is 200 keer krachtiger dan uranium. Het is schoon, goedkoop en altijd beschikbaar. Er is één nadeel. Je kan geen kernwapens meer maken. Ik denk niet dat iemand bezwaar heeft. Maar als we echt losgaan, dan gaan we dus richting magneetmotoren en eigenlijk gewoon alle Tesla-technologie die gewoon beschikbaar is. Die wordt ook gebruikt door een klein clubje. Dat is dan het exclusieve clubje van demonen, zou je bijna zeggen, die ik ooit gediend heb. Maar dat bepalen we zo meteen allemaal lekker weer zelf. Dat is hetzelfde met dat hele verhaal vandaag over het internet, de privacy, de bescherming, het autonoom internet. Het wordt al gebouwd. Maar als wij aan de knoppen zitten,
Ja, we zullen heel veel aan de knoppen moeten gaan zitten. Werk zat. Maar dan kunnen we er echt voor zorgen dat het klaar is. Met die totale controlemechanismes. We creëren het allemaal gewoon zelf. Alle specialisten zijn er. Er zijn een paar vaklui vandaag hier aanwezig. Die hebben jullie er genoeg aan laten proeven. We kunnen. Dus wat is er beschikbaar? Nou, net als Anthony, die hier vanochtend natuurlijk ook heel veel heeft verteld over ook de Florijn. We zijn allebei ongeveer, toch zeker dik 10 jaar geleden begonnen met het bouwen. Ondanks alle weerstand en tegenslagen. En Anthony is het gelukkig gelukt en ons is het ook gelukt. Want wat heeft United People Foundation nou eigenlijk uiteindelijk in de manifestatie staan? Wel nu, we hebben een verklaring van vrede, de 12 punten van verandering en de nieuwe rechten van de mens. Dus de universele rechten van de mens van de Verenigde Naties. De hele Lucis Trust die erachter zit, gooien we overboord. We willen niet de rommel, maar we hebben wel de goede dingen eruit behouden, want er stonden ook goede dingen in. Die 12 punten van verandering die gaan heel erg over het in grote lijnen laten zien hoe je een land volledig herinricht en bestuurt vanuit ons. De verklaring van vrede, daar kom ik zo nog wel op. We hebben inmiddels een URA-platform beschikbaar. We kunnen URA-rekeningen openen en we hebben een waardevaste munt, de URA. We hebben inmiddels een United People Movement, daar heb je er net ook iets van gezien. Hoe gaan we investeren in coöperaties? We hebben een Young Division en inmiddels 9300 mensen die aan ons gelieerd zijn in allerlei vormen. We zijn inmiddels beschikbaar in 210 landen. We hebben ook een bail-free product, dat is voor het midden- en kleinbedrijf of mensen met spaargeld tussen de 100.000 en 500.000. Want die zijn vaak de pineut nu met de banken. Die kunnen wij beschermen en mee laten helpen investeren in de reële economie, dus in ons. We hebben ook een Be of Joy betaal-app klaarstaan. En als de mensen het willen, ook een lichte vorm van bankvergunning. Maar daar kom ik ook nog op. Ik wil jullie uitnodigen om de verklaring van vrede te tekenen, want we kunnen hier nog jaren over gaan praten, maar volgens mij moeten we gewoon nu eens gaan doorpakken. Want die andere trein, die is gegarandeerd. Die gaat ook gewoon door. En ik denk dat Anthony daar meer over heeft verteld dan ik vandaag. De verklaring van vrede is werkelijk een intentieverklaring en een onderlinge afspraak. En dan vooral ook met jezelf. Gewoon met jezelf. Durf in de spiegel te kijken, we zijn niet volmaakt, geef niet. Maar durf eens een keer iets aan te gaan, iets zuivers, wat je gewoon wil. En als je dat doet, die verklaring tekenen, dan kan je ook in de toekomst, straks als we in de coöperatie draaien, elkaar er ook aan helpen herinneren van, joh, je hebt toch net als ik dat en dat getekend en we gingen toch niet anderen meer doden? Doe dat nou niet meer niet. Het is een extreem voorbeeld, ik hoop nooit dat het zal gebeuren, maar elkaar helpen herinneren in plaats van nee, want er zijn altijd nog 3 vingers naar mij, hè. Het is ook vertaald inmiddels in meer dan 15 talen. Dus het is heel toegankelijk internationaal om daarin mee te doen. En wat ik het allerbelangrijkste vind, omdat ik weet dat een mens meer is dan alleen vlees en bloed, energetisch, in het energieveld om de aarde, ieder mens die zich verbindt op deze manier, door deze intentie erin te zetten, dat veld wordt heel krachtig. Dus je ziet het even nog niet, maar mijn God, wat is er aan de hand? Het wordt zo mooi, als dit doorgaat, het wordt zo mooi. Dus teken die verklaring van vrede, dat is een mooie start. En je ziet het al, we hebben het over bezieling, we hebben het over hart. Inmiddels hebben we ook vanuit de United People Young Division, hebben we dus een trauma-e-mail hulplijn geopend. Je ziet daaronder unitedpeopleyoungdivision.org. Je ziet ook het e-mailadres, hulplijn@UnitedPeopleFoundation. Dit is die bezieling die vooral gaat over de jongeren, over de kinderen, over de toekomst. Want dat zijn ze toch. Je moet weten hoeveel ze met trauma lopen. Maar het gaat ook over het innerlijk kind. Dus het is niet aan leeftijd gebonden. Maar als wij ons kunnen bevrijdigen van de trauma's, die je misschien nog niet eens herkent, dan halen we zoveel remmen van onszelf af. Dan komen we vrij. Dus dat hebben we ook. Ik wil jullie uitnodigen nu om mee te gaan op reis in het omdenken. Want zoals ik al in het begin zei, we zijn allemaal geprogrammeerd, geconditioneerd
Ook al beseffen we het vaak niet. En in dit geval wil ik het dan hebben over geld als ruilmiddel. En ik neem jullie mee met een verhaal waar ik dan maar even een rol in speel. En dat is dat ik via een zoekmachine heb uitgezocht wat het beste hotel was op een Grieks eiland. En ik vloog daar naartoe, want vond ik wel een keer vakantie verdiend na 10 jaar hard werken. En ik kom op dat eiland aan, bij dat beste hotel. En ik kom met een voorstel. Ik zeg, meneer de hotelier, het was de eigenaar. Ik heb via internet gezien dat u het beste hotel heeft van dit eiland. En ik wil een afspraak met u maken dat ik alvast €100 of €100, het maakt me even niet uit, borg bij u op de balie leg. Dus ik pak mijn €100 en ik wil dat als borg aanbetaling bij hem deponeren onder de voorwaarde dat ik A, vanavond recht heb op een kamer en B, dat ik de mogelijkheid heb om op het eiland te kijken of hij werkelijk het beste hotel is wat bij mij past. Hij zegt, ik heb echt het beste, de rest is helemaal niks. Ik zeg, nou, dat gaan we zien. Dus ik ga lopen, ik ga kijken. En ik ben nog maar net weg. En die man die rent met mijn geld naar de bakker. Wat bleek nu? Die hotelier had €100 schuld bij de bakker staan. Hij leende. Hij zat op de pof. En hij wilde weer vers gebakken broodjes 's avonds bij de balie zetten, zodat ik binnenkwam. Oh, wat ruikt het lekker hier. Dus hij heeft zijn schuld, die €100 schuld, bij de bakker ingelost, waardoor hij weer op krediet zijn broodjes kon krijgen. Dus hij met zijn mandje naar het hotel, maar hij is nog maar net weg. Die bakker had €100 schuld bij een Mexicaans restaurant. Omdat hij zit de hele dag in het eten, hij had er helemaal geen zin in om nog 's avonds eten te koken. Dus hij was altijd bij dat Mexicaanse restaurant. Maar inmiddels was de schuld €100 geworden. Hij was niet meer welkom en zat hij zijn eigen brood op te eten. En hij had zo zin in die Mexicaan weer. Dus hij komt met die €100 bij de Mexicaan. Hij zegt, hallo, ik ben er weer en dit en dat. Oh, dankjewel, de schuld is ingelost. Mag ik vanavond weer eten? Ja, natuurlijk, kom. Hij gaat weg, die bakker. Maar die Mexicaan, wat inmiddels een vegetarisch restaurant was geworden, had €100 schuld bij de slager. Daarom was hij vegetarisch restaurant geworden. Dus hij pakt die €100 en rent naar die slager. Die zegt, ik heb een raadsel en dit en dat en zus en zo. Schuld aflossen. Kan ik weer vlees krijgen? Natuurlijk, zand erover. Hier, geef je bestelling maar, vanavond is het er weer. Vanaf dat moment was het geen vegetarisch restaurant meer. Maar die slager had die €100. En nu we het toch over de vleeswaren hebben. De slager had een speciale hobby. Hij ging wel eens naar een publieke vrouw. Maar dat ging niet meer, want hij had €100 schuld bij deze vrouw waar hij zo gek op was. Dus hij zegt, schatje, kijk eens. Kan het weer? Oh, natuurlijk, volgende week kom maar. Dus die publieke vrouw had in ene keer die €100. Maar ook deze vrouw had een schuld bij het hotel waar ik 's avonds zou inboeken. Want ze huurde daar altijd een kamertje, maar die hotelier zei, hey, €100, nu is het genoeg, hè? Ga nu maar aflossen. En ze moest in steegjes werken. Nou, dat was niks. Dus zij rent met die €100 naar het hotel en lost haar schuld in en was weer welkom om daar af en toe een kamertje te betreden met een klant. De €100 gaat weer op de balie. Het is bijna avond en ik kom terug. En ik zeg, het is fantastisch hier. En ik heb een hotel gevonden, helemaal naar mijn bekje. Ja, natuurlijk, welkom. De broodjes staan hier en dit en dat. Ik zeg, nee, het is hier verderop. Die kamer is met een terras, met uitzicht op de zee, zonsongang. Het is fantastisch. Vindt u het goed dat ik... Oh, natuurlijk, ik heb uw geld bewaard en alstublieft, hier heb u het weer. En ik vertrek met mijn €100. En iedereen op het eiland is schuldenvrij. En waar is het geld? Ik hoop het niet, maar misschien voel je nu iets gebeuren in je hoofd. Want dit begrijpen we normaal niet. Maar dit is geld. Dit is een ruilmiddel. Het is het uitwisselen van energie. Die was even nodig.
Ja. Het gaat erom dat geld dienstbaar is als ruilmiddel aan ons. En nu is het andersom. En daar gaan we het nu over hebben. Dus ik stel jullie voor, jullie hebben hem natuurlijk al voorbij zien komen in de verhalen, de complementaire munt, de Eura. Want wij kunnen van de euro naar de Eura. Voor ons en voor dat midden- en kleinbedrijf, die motor. En ik weet het hoor, er zijn heus wel mensen die af en toe niet naar de lokale televisieboer lopen, maar naar de mediamarkt of zo. We zitten allemaal klem. Het is begrijpelijk, maar straks hoeft het niet meer. We hebben dan welvaart. De euro's, die worden kosteloos 1 op 1, net als de florijn, omgeruild naar Eura's. De Eura's zijn rentevrij en het dient de mens en de lokale economie. Daar heb je hem weer. De ontvangen euro's worden onder andere geïnvesteerd in grondstoffen. Dus de Eura krijgt een onderliggende waarde. En wij zijn van de rommel af. Want dat is onderhevig aan inflatie. Daar moet je vanaf. Anders zink je mee met het schip. Dat willen we niet. De Eura heeft daarmee, wat ik al zei, een onderliggende waarde en een dekking. De Eura maakt ons vrij van het private bankiersgeldmonopolie. Vanochtend ging het er ook over bevrijding, over die overheden. Het hoeft niet. We kunnen alle kettingen doorbreken met dit soort middelen. De Eura wordt inwisselbaar met. Dat is even de vraag, denk je dan? Nou, in fase 2, daar gaan we het straks over hebben, is die weer inwisselbaar met de euro. Omdat als je binnen een transitiemodel zit, kan je niet van het een naar het ander. Het zou prachtig zijn dat morgen deze lezing online komt te staan en dat heel Nederland kijkt en we zeggen allemaal morgen, ja, we gaan weer net als de gulden met onze eigen munt werken. Met onze munt. Prachtig. Maar dat is volgens mij een beetje te ideeel gesteld. Dus je hebt een transitietijd. Dat is bijvoorbeeld die bakker die broodjes verkoopt in Eura's. Binnen het platform. Maar die bakker, die moet ook zijn meel kopen bij die boer. En die zegt, wat is dat joh, dat kan ik toch wel alleen maar... Nee, die wil nog euro's. Nou, dan moet je dat kunnen wisselen. Dat kunnen wij zo in fase 2. Maar met wat nog meer? Want wat blijkt nu, in onze software is het dus mogelijk om het te laten uitwisselen met alles. En bij deze, bij monden van een videoopname, nodig ik dus iedereen in Nederland uit die bezig is met complementaire munten, zoals Anthony met de florijn, maar ook de Westlandse watermunt. En al die anderen waar Anthony het vanochtend over heeft gehad, want hij heeft het allemaal opgenoemd. Al die organisaties, al die initiatieven, die nodigen wij uit tot samenwerking. Om gebruik te maken van alle onze infrastructuur en onze diensten, om dus 1 op 1 met elkaar ook onderling uitwisseling te kunnen doen. Zodat je dus werkelijk lokale economie in elke kleur kan krijgen binnen Nederland. Daarmee zouden de euro echt vaarwel kunnen gaan zeggen als dit gebeurt. Want alleen via samenwerking gaan we het met elkaar regelen. Angela Merkel zou dan zeggen, wir schaffen das. Nou, dat gaan wij zeker doen. Maar dit kan. Dit is de uitnodiging die we vandaag lanceren. Maar hoe kunnen we starten? Angstvrij al het haalbare realiseren. Met de Eura ligt alles werkelijk letterlijk in ons handen. Dat gaat niet met een stemhokje. Hier stem je mee. En je ziet het, hè, die gouden driehoek, die Goliath, die grote monster. Oh, dat kan nooit. We moeten alleen maar bang zijn. Waarom leef je nog? Je vertelt alles. Nee, ik vertel zoveel niet. Maar die grote Goliath is ooit met 1 steen omgegooid. Kan weer. Met de Eura. Maar ik wil jullie ook uitnodigen om deel te nemen aan het Eura-platform. Want dat draait al sinds vorig jaar. Steeds meer mensen stromen in. Er is nu een gigantische behoefte aan diensten en producten, zodat de mensen ook kunnen gaan besteden. Geld is geen probleem, dat is er al. Dus de mensen zijn er al, het geld is er al,
producten en diensten. We moeten die economie gaan inrichten. Vandaar ook mijn uitnodiging naar al die anderen van joehoe, we kunnen starten. We zijn al begonnen. En dan globaal, dus wereldwijd, lokale economie. Korte lijnen binnen de economie. Je producten altijd zo kort mogelijk om je afzetmarkt houden. Dus niet met bananen uit Brazilië. Als jullie bananen willen, doen we dat hier in het Westland met CO2. Want CO2 is een bouwsteen die ervoor zorgt dat alles wat groen is nog beter groeit en wij ons zuurstof krijgen. Het URA-platform geeft jou, het is fase 1, onthoud dat even, een webwinkel, een bedrijvengids en een marktplaats. En bij voldoende deelname ook een inkoopcollectief. En dat gebeurt nu ook al in Nederland, lokaal. Mensen kopen collectief bij de boer en niet meer bij de supermarkt. En zo kunnen we alles gaan regelen. Een eigen URA-betaalrekening en een URA-munt als rekeneenheid. Betalen met je mobieltje, laten we die dingen alsjeblieft, als ze helemaal vrij zijn, zoals vanochtend en vanmiddag een deel besproken. Als ze dan eenmaal weer vrije tools zijn, laten we ze dan ook gewoon dienstbaar gebruiken voor ons, onze samenleving. Maar evenzo het internet en toekomstig en heden laat nooit het contant geld los. En dat is natuurlijk de valkuil met de crypto's. Het is niet voor niks hoor dat ze dat hebben opgezet. Altijd blijven bij je contant geld, dat is je vrijheid. Dus dat zit er allemaal in. En wat het allerbelangrijkste is voor die fase 1, maar ook voor fase 2 en fase 3, waar ik het zo over ga hebben, dat is dat er nu eindelijk is mede-coöperanten komen die de Europese coöperatie gaan dragen. Die aandeelhouder worden, die dus ook straks gaan delen in de rendementen. En dat mag iedereen zijn, maar die basis is nodig. 10.000 aandeelhouders, ELC-houders, eeuwigdurende ledencertificaathouders. We zijn er namelijk nog niet. Hoe is het mogelijk? Ja, ik weet het. Het is soms heel frustrerend, maar ik zie wel dat sinds de laatste 2 jaar het bewustzijn is gegroeid. En dat mensen meer de noodzaak zien om toch echt iets te gaan doen. Dus de ELC-houders, die zijn eigenlijk het fundament onder alles. Want dan kom je aan fase 2. En dat is het wisselkantoor. Dat is namelijk in die transitietijd dat je niet in één klap met 17 miljoen mensen omgaat, of met 7,5 miljard. Moet je ook die verbinding houden met die oude wereld, hè, om die URA of die florijn of wat dan ook terug om te kunnen wisselen. Nou, dat kan dan. In fase 2 kan dat, via het wisselkantoor. Dan kan je van de URA naar de euro, de dollar enzovoort. Maar via die Be of Joy service in fase 2 kan je ook je eigen, binnen je coöperatie, je eigen IBAN-bankrekening openen en zeggen, bankjes, ik heb mijn eigen IBAN in mijn eigen coöperatie. Het is genoeg, bedankt. En dan kan je dus gebruik maken van het SEPA-netwerk, zolang je het nog nodig hebt, omdat niet iedereen meedoet. Misschien je baas die je salaris wil betalen, of de huur, of wat dan ook. Je moet kunnen, in een transitie moet je kunnen blijven communiceren met die oude wereld waar we allemaal uit vertrekken. In het creëren van die nieuwe wereld. Dat is fase 2. En fase 3, dat gaat heel erg over als we echt de smaak te pakken hebben. En zeggen, nou, we nemen geen enkel risico. We hebben een auto. We zijn gewend om op dit terrein met die auto altijd te rijden. En we zijn de beste coureurs van misschien wel de hele wereld. Maar zo gauw je de straat op gaat, de openbare weg, en de agent houdt je aan. Mag ik uw rijbewijs? Ja, dan is het feest over. Dus liever dan conformeren met een oud stukje op weg naar het nieuwe, zonder last, door dus de lichtste vorm van bankvergunning ook aan te vragen. Dat is fase 3. Dat maakt het ook makkelijker om boven de 6 miljoen in kas vermogensbeheer te doen en te investeren, want daar zijn dan weer vergunningen nodig. Maar ook rentevrij investeren in je lokale economie, maar ook in vastgoed, in onszelf, in nieuwe vormen vervangend van hypotheken. Maar ook in al die projecten die we willen, hè, waar we het net over hadden. Wat kunnen we allemaal met elkaar doen? Dus niet blind varen, maar wel doordacht. Nou, hier zie je eigenlijk het totaalplaatje van die fase 1, fase 2 en fase 3. Dus je ziet daar links die blauwe internationale of Europese coöperatie. Die is ontstaan omdat we nou eenmaal internationaal
ELC-houders hebben, mede-eigenaren. Want het wordt jullie eigen tent, hè? Niet de mijne. Ja, ik heb ook een aandeel, maar het wordt van ons allemaal. Ik sta niet mijn winkel te verkopen, ik sta jullie winkel te verkopen. En vanuit die coöperatie kan je dus beginnen met het bouwen in die nieuwe wereld, volledig, met fase 1. Maar je kan dus ook nog communiceren met die oude wereld die weg-appt. En als je dan heel groot wil aanpakken, dan pak je fase 3 er ook nog bij. Dit is waar het om gaat. Het hart van de coöperatie, van de Bee of Joy. Nog even in vogelvlucht, want ik heb het allemaal verteld. Maar het is handig om het in één plaatje te zien. Linksboven, je ziet dus dat de inwisselbaarheid van euro, URA kan. En zo gauw die binnenkomt, heb je dus de URA digitaal en cash, contant geld. Je spuugt de euro uit, dat is rotzooi, dat is gif, dat moet je niet hebben. Dat trek je naar beneden, zetten we om in grondstoffen en veel meer. En dat kan je bij ons op de website lezen. Daaruit gaan we dus coöperatief sparen. Het blijft wel je eigen geld, maar je doet mee in een collectief en jij bepaalt of je meedoet in een investering. Als jij zegt, nee, magneetmotoren, ik betaal liever gas en olie en weet ik wat, nou, eigen keus. Maar de meesten zullen zeggen, nou, hè, vaak stemmen we via de portemonnee. Als we een voordeel hebben, en dat is helemaal niet erg, dan kiezen we er wel voor. Als het dan ook nog goed is, extra winst. Dus vanuit het collectief sparen gaan we dus dat MKB massaal met allerlei producten en diensten ondersteunen. We gaan in ze investeren, maar ook in het collectief voor het water, voedsel, huisvesting, al die dingen waar we het over hadden. En dus ook dat inkoopcollectief. Ik zit al rechtsonder nu. Die MKB en ons particulier hebben dus dat glocal systeem globaal lokaal. Via die webwinkel, bedrijvengids en ledenmarktplaats kunnen we met elkaar communiceren. In die software zit ook een persoonlijk account, dus dat je ook nog met elkaar kan privé communiceren. Je kan ook laten zien hoeveel je er wel of niet bent. Je privacy bepaal je ook zelf. Maar dat is zeg maar de winkel van omzet, van producten en diensten. Maar je kan wel snappen dat uit al die omzetten die wij met elkaar maken, dat daar uiteindelijk ook rendement uitkomt, financieel ook. En uit die winst, die dus voor de aandeelhouders is, niet voor die paar uit die grauwe driehoek, nee, dat is voorbij. Dat is een vage herinnering in het sprookjesboek. Krijgen we een basisinkomen uit onze eigen activiteiten. En daarin stellen wij voor om 10% van onze winsten af te staan aan een algemene sociale pot. Dat je dan zegt van nou, ik heb 1000 winst van de week. Och, ik geef die 100 euro aan het fonds en die 900 hou ik lekker voor mezelf. En in dat fonds, daar zit een hart van geven om elkaar. Dat je de mensen die even niet kunnen werken of ziek zijn of een opleiding willen volgen of om wat voor reden dan ook even financieel het niet halen, dat we die vanuit die 10% van dat fonds ondersteunen. Gaan we weer liefde voor elkaar praktisch implementeren. Dus dat is dat basisinkomen. Nou ja, en hier staat het als herhaling, dat hele bankierverhaal, dat is met mobiel, internet en PIN en cash. Maar dit is het hart van de activiteiten. En over die natuurlijke groei als rendement, van ja, hè, want het is geen rente, hè. Rendement is een plus. En dat zal ik even uitleggen. Rente is afdwingbaar. Al heb je het niet, je moet het betalen. En heb je het niet en je kan het niet betalen, pakken we alles van je af. Maar natuurlijke groei als rendement is wat anders. En die moestuin laat ik daar maar voorzien. Omdat je begint met investeren, met arbeid en uren. Hè, want URA is een samentrekking van uren arbeid. Wij zijn de werkelijke waarde. En door onze uren en arbeid ontstaat daar een moestuin die gaat groeien. Hè, je bewatert het, je mest het wat. En op een bepaald moment heb je je oogst. En eerst ga je zorgen voor je gezin, dus je doet alles opslaan, wekken, diepvries. Maar op een bepaald moment zit je voor het hele jaar vol. Maar die tuin die ontploft. Mensen met een moestuin weten dat. Op een bepaald moment kan je het niet meer op. En dan kan je zeggen, ja, buurman hier en daar, je kan het uitdelen. Maar je kan het ook zien als je rendement. En je kan het via de marktplaats verkopen aan je lokale. Dat is je rendement. Dus dit is natuurlijke groei, rendement. Maar het rendement is niet alleen financieel.
Maar dat financiële rendement, als we dat allemaal weer krijgen, dat geeft een soort van waardevastheid. En dat geeft een soort van natuurlijke groei, die welbevaart en die welbevinden. Je krijgt een stukje stabiliteit. En dan is het ook makkelijker om te gaan mee-investeren ecologisch in moeder aarde. Voor een goed beheer van al het leven. Alle heilige boeken samengetrokken hebben maar één ding. Het verzoek om het leven goed te beheren. Dat is waar die boeken allemaal over gaan. Als je je leefomgeving, het ecologische, langzaamaan weer op orde ziet komen, geeft dat een extra rust, samen met je financiën. Dat werkt door op je emotie, je psyche. Het gaat steeds beter met je. Dan sta je ook meer open voor vertrouwen, voor verbinding en vreugde. Het ontspant. En als je financieel, ecologisch en emotioneel op orde bent, voor een deel in ieder geval al, want het gaat niet snel, dat mag je hopen, dan wordt het ook sociaal beter. Je staat meer open ook voor de verbinding met elkaar. Er is rust, er is vrede. Dan staan we ook veel meer open voor medemenselijkheid. Dat is een ander woord van liefde. En dan heb ik het niet over in bed duiken. Nee, ik heb het over echte liefde. Dat kan er een onderdeel van zijn, maar ik heb het over echte liefde. We hebben hem allemaal. En we staan dan ook open voor al die vernieuwing. Die transitie. Dat wordt feest. Dan gaan we eigenlijk met z'n allen als kinderen weer in de zandbak spelen. Niks is te dol. Kunstenaars zullen zich helemaal losgaan. Creatievelingen ook. We kunnen weer gaan toveren. En dan kom je in dat transitionele. Dan pakt het ons zo dat we het niet anders meer willen. Dan krijg je alleen maar een kwantumsprong in je bewustzijn. In het creatieproces. En in de dienstbaarheid naar elkaar. Want we zijn geen Einzelgangers. We zijn geschapen om met elkaar om te gaan. En met elkaar samen te leven. 1,5 meter hoort daar niet bij. Dus waar zou jij voor gaan? Het oude dualistische parasitaire systeem. Want wij hebben dan op nationaal niveau het duurst betaalde theater van Nederland. Dat is Politiek Den Haag, met een eerste en een tweede slaapkamer, waar we dan 1 keer per 4 jaar voor stemmen. Maar op wereldniveau is dat theater hetzelfde. Want ik weet niet of jullie die ene meneer daar kennen, die keurig geschoren kale kop. Zeg maar de biljartbal met een brilletje. China, Nederland, Duitsland, Rusland, Frankrijk, Amerika. Maar op de staatstv zijn er toch allemaal vijanden en zo. Verdienmodellen. En mevrouw Merkel drukt het wel heel expliciet uit, de piramide. Lichaamstaal heet dat. Maar onze eigen held, de grootste Pinocchio van Nederland, staat daar ook te glimmen. Want het is toch wat? 30 jaar geleden moest je aftreden hoor, als je alles bij elkaar belazerde, open en bloot. Bewezen. De ene leugen naar de ander. En nu stemmen we er gewoon op. Het schijnt erg leuk te zijn, zo'n theater. Maar het kan ook anders. En de vraag is, of pak je nu je eigen verantwoordelijkheid? Want jij bent de meester van jouw leven. Ook al lijkt het vaak niet zo. Maar met elkaar is dat wel zo. Eén sta je nergens. Gezamenlijk sta je overal. Want wij zijn zonen en dochters van de Schepper. Je kan bergen verzetten. En ik kan dit makkelijk zeggen tegen minstens 75% van de wereldbevolking. Want die gelooft in een bron van leven. Dus ik sta niet alleen. In eenheid en diversiteit. Het is als ons lichaam. Het is opgebouwd uit celletjes. En elk celletje is uniek. En elk celletje heeft zijn eigen rol en functie. En samen vormt dat dit biochemisch elektromagnetische machine. Ons voertuig. Zie je hoe wonderlijk het werkt? We moeten vaker kijken naar de natuur. Daar ligt alles. Dit kan. We kunnen bergen verzetten. En het UPF-team, het United People Foundation Team, dat heeft dat al minstens 10 jaar gedaan. Allemaal vrijwilligers, vanuit het hart. Die hebben bergen verzet om dit allemaal te kunnen aankondigen. Want dat ben ik niet.
Dat is het hele team achter mij. En ze hebben inmiddels meer dan 43.000 uren aan arbeid geleverd om zo ver te komen dat we de wereld nu eindelijk met de juiste gereedschappen kunnen gaan transformeren. Dat heeft een waarde van 2,8 miljoen euro's, of euro's, hoe je het wil noemen, want de wissel is 1 op 1. Dus het team van United People Foundation heeft de bal voor het doel gelegd. De vraag is, ga jij hem inschoppen? Ik nodig jullie uit om mee te doen vanuit het hart, want het hoofd, daar ga je het niet mee redden. Het hart is ook veel intelligenter. Het hele energieveld is veel groter. Dus ik nodig jullie uit om de verklaring van vrede te tekenen. Een URA-rekening te openen en vooral mede-eigenaar te worden door een eeuwigdurend ledencertificaat aan te schaffen. En dat kan op deze website van unitedpeoplefoundation.org/ledencertificaat. Het wordt allemaal gefilmd, dus je hoeft het niet op te schrijven. Je komt er altijd wel achter. Want als wij die 10.000 certificaathouders als deelnemers hebben, dan kunnen we alle bedrijfslasten per jaar van deze hele winkel die we voor jullie hebben klaarstaan, kunnen we gaan betalen. Want je moet wel de continuïteit van je eigen manifestatie garanderen. Dus niet in het ideële, maar in het pragmatische. Die bedrijfszekerheid geeft dat wij dus niet alleen fase 1, maar ook fase 2 kunnen uitrollen, inclusief die IBAN-bankrekeningnummers. Nou, als je daar dan een lidmaatschap van 24 euro of euro per jaar voor betaalt, dan denk ik dat je spotgoedkoop uit bent voor zoveel diensten en zoveel mogelijkheden, dat jij gewoon een mega gereedschap in handen hebt om die hele transformatie wereldwijd en lokaal vooral te realiseren. Een certificaathouder is dus een mede-eigenaar en dat ben je al vanaf 100 euro. Maar gemiddeld blijkt in de praktijk dat de mensen ongeveer 200 euro aanschaffen, dus 2 aandelen. En je krijgt cadeau het feest, want dat is die rendementen die ik daarnet opnoemde. Financieel, ecologisch, emotioneel, sociaal en transitioneel. En we krijgen dus feest. En dan word ik ook blij. Dus doen. Internetbankvergunning, startkapitaal, anders gaat het niet. 1,2 tot 1,5 miljoen. Dat is een voorwaarde in de bankvergunningaanvraag. Dus we hebben gewoon dat rotte geld nodig om die transitie uit die oude wereld te doen. Ik wil jullie heel even nog iets voorlezen, want we zijn er bijna. Jij en ik zijn de verandering. Alle reeds in stelling gebrachte totale controlemechanismes zijn een uitnodiging aan de mensheid om zich volledig te bevrijden uit een lang geleden gecreëerd slavensysteem. Vrij vertaald, zei eens een minister aan het Nederlandse volk, zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. De waarheid wordt gewoon verteld. Vrij vertaald, zei eens een minister aan het Nederlandse volk, zodra de samenleving zich niet meer schikt in alle opgelegde maatregelen, dan houdt het voor ons ook op. Neem dat nou te harte van onze eigen minister, want hij sprak de waarheid. We kunnen er dus voor kiezen de gelaten volgzame slachtofferrol van ons af te schudden en op te staan in de ware multidimensionale scheppingspotentie die wij allen hebben. Je moest eens weten wie je bent. Komt wel. Op aarde is de vijand, Satan tussen haakjes, in fysieke vorm niet meer aanwezig. Dus daar kunnen we het niet op steken. Dus als er dan nog een vijand op aarde is, dan kan je jezelf afvragen wie deze vijand dan werkelijk is. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand. Wie binnen de mensheid is nu de meest bevrijde van het land? Het zou zomaar kunnen dat de ware vijanden onze andere ik zijn. Zogezegde Inglakesh. Laten we op een positieve, liefdevolle, coöperatieve manier opbouwend en bevrijdend met elkaar werken voor alles wat leeft. Eens zei een timmerman tegen de mensheid: heb de schepper van al het leven lief, heb uw naaste lief en uzelf. En dat laatste is zo vergeten, zo vaak, zo verkeerd begrepen. Dat is geen egoïsme.
Maar het houden van jezelf, daar begint het bij. Het ligt binnen ieder zijn handbereik. Vooral met die nieuwe debieltjes die we allemaal hebben. 10.000 ELC-houders, die gaan het verschil maken. Ik hoop dat het in de geschiedenisboeken komt. En dat onze kinderen en kleinkinderen kunnen zeggen, weet je nog, die opa en oma van ons, het waren de nieuwe helden. De keuze is nu aan ons allen om alles te goede te keren, coöperatief. Jullie waren iets te vroeg, dank je wel.